mensen, hoe is het ermee? Alles goed, met mij wel. Ik ben Jeffrey, ik heb cataplexie en dit is de vrijheid van cataplexie. Als jullie dit leuk vinden, vergeet dan niet die like-button kapot te rammen. En delen en abonneren. En abonneren is helemaal gratis, dus abonneer. En klik op dat belletje daarnaast, want dat is hartstikke leuk. Want dan krijg je iedere week een melding van mij. En dan kun je zien wat ik die week gedaan heb. En ik plaats ook vlogs tussendoor met mijn telefoon, zoals jullie in het afgelopen filmpjes hebben gezien. Want ik maak best wel veel mee en ben best creatief. Dus dat is wel leuk. Dus check vooral wekelijks. Maar in ieder geval, er staat sowieso 3 keer in de week voortaan staat er een filmpje op. Korte filmpjes en ook lange filmpjes zoals deze. Dit is een aflevering. Die duren zo'n maximaal 15 minuten. En ik vertel hierin, ik leg hieruit wat ik doe en hoe ik het doe en wat ik ben. Strings and Things. Van Strings and Things. Strings and Things. Maar goed. Maar we gaan kijken wat erin zit, want ik ben hartstikke nieuwsgierig. Ik heb daar in het verleden gitaren gekocht. Die staan hier. Chill, mooi om te zien. Vet hè. Die blijven niet staan, ik ga erop spelen, maar het gaat iets anders worden. Omdat ik het nog niet zo lang doe en ik weet nog niet alles. Ik heb namelijk heel veel plektrums opgestuurd gekregen en... Er zitten daarbij, ik heb geen idee, maar het is wel grappig, want ik denk dat ik ze zo moet bedienen. Maar dat laat ik dus horen in deze aflevering. En ook dit is er gebeurd. Vandaag is het dinsdag en dinsdag maak ik meestal de aflevering. En ik ging naar de tandarts voor mijn tandjes. Mijn tandjes die zijn godzijdank goed, daar ben ik wel blij om, want tandarts is op zich wel oké. Ik heb er geen angst voor ofzo, maar het is voor iedereen anders natuurlijk. Dus, maar goed. Ik had zoiets van, ik ga naar de Jumbo. Ik loop naar de Jumbo met dit weer. Dus deze jongen loopt naar de Jumbo. Vanwege de hitte, vanwege het verschil, viel ik uit. Ik ging netjes zitten. Toen ik bijkwam stonden er 3 werknemers van de Jumbo om mij heen. Hartelijk bedankt. En ik hoop dat dit meer mensen doen en geen 112 bellen, want dat is alleen voor noodzaken. Ja, alhoewel, ik ben ook een noodzaak, maar niet zo'n grote noodzaak. Mijn hart stopt er niet mee. Ik ben normaal, ik ben bij. Maar ik kan niet alles. Maar goed, je dwalt af, Shafi. En nou, jullie vragen jullie vast af, wat de fuck is daar achter hem? Nou, dat zijn de bordjes die ik meeneem naar mijn afleveringen. Dit bord hier achter mij, deze jongen hier, deze blijft staan omdat ik die achterkant hartstikke mooi vind. Ik rij op de deze en op de deze. Maar goed, genoeg bullshit, we gaan beginnen. Oké, we hebben toegestuurd gekregen van Strings and Things in Kaatsheuvel City. Ik heb daar, zoals ik net al zei, één gitaar. Ja, Jeff. Van Strings and Things is Toon, een hele aardige man. Die heeft een muziekspeciaalzaak in gitaren. Eigenlijk alles wat met muziek te maken heeft. Ik ga daarheen als ik bijvoorbeeld snaren nodig heb. Of plektrums. Of... ja, het maakt eigenlijk niet uit. Alles wat met muziek te maken heeft, komt er eigenlijk van hem af. Hij heeft mij een paar dingen opgestuurd van de week. Zoals ik net al zei, hij is de eigenaar van Strings and Things. En we gaan kijken wat hij opgestuurd heeft, want ik ben heel benieuwd. Hé, hey, kijk. Mooie stickers van Strings and Things. Oké, ik moet iets bekennen. Ik heb al wel gekeken en zo, want ik moest wel kijken wat erin zat. Want ik wist het niet helemaal. Dus... maar, stickers, altijd handig, altijd leuk. En een Strings and Things informatieblad. En daarachter, hé, hey, daar staat het achterop geschreven. Hoi Jeffrey, veel succes met je werkzaamheden en beterschap voor de toekomst. Toon, PS, koffie staat altijd klaar.
Dank je, Toon. En, ja, wat is dit? Oh, dat is een stemapparaat. Cool. Ja, die moest, ja, de mijne is niet meer zo goed. Dus, nee, daarom. Jezus. Wat is dit? Oh ja, kijk, dit is ook wel lachen. Zien jullie dit? Dat is een plectrum. Heel mooi, met een leuke beschermhoes erbij. En ik heb er al mee gespeeld, hij speelt echt lekker. Hij ziet er zo uit ongeveer. Zo ja, dit is hem. En je kunt hem halen bij Stings and Thrings in Kaatsheuvel. Nog nooit zoiets gezien, dat is wel leuk. Ik kreeg dit opgestuurd en ik had zoiets van, wat de hel is dat? En toen maakte ik hem open en toen zag ik dat het een plectrum was. Kijk, grappig. Echt handig ding, dat wel. Ik speelde altijd met gewone plectrums. En die vlogen altijd uit mijn hand, weet je. Net zoals, ik laat het direct wel zien, dat wordt lager. Ik heb ook snaren toegestuurd gekregen. Oh, nice. Ik heb er jammer genoeg al één op mijn elektrische snaren zitten. Daar ga ik straks mee spelen. En, oh cool. Plectrums die je uit die dingen kunt halen. Wacht even, even inzoomen. Wacht even, wacht even. Lukt net niet. Oh ja, wel, wacht even. Daar. Zo. Tweede van, dankjewel. En nog een paar stickers, daar ben ik heel blij mee, want ik heb een leuk idee en dat is voor een andere vlog in de toekomst, maar dat gaat heel leuk worden, dat kan ik jullie wel vertellen. Een grote Stings and Thrings, hartstikke leuk, cool, dit gaat echt leuk, oh, joh, dat gaat geweldig worden, echt geweldig. Ja, ik moet heel even bij komen. Het gaat weer. Dus we kunnen verder. Oké, wacht. Jullie hebben net deze gezien. Maar.
ook toegestuurd gekregen. En ik had zoiets van, waarom niet iets gaan doen wat leuk is? Dit is gitaar 2. Dit is een Clayton US Durac. Geen idee. Het zou wel een merk zijn, maar ik ga kijken hoe die klinkt. Oeh, klinkt vals. Nee. En deze. Wacht even. Dit is voor de mannen onder ons. Kijk, leuk blaadje. Dit klinkt ook niet zo goed. Deze is wel grappig, want kijk, jullie gaan er zo heen. Ik weet niet waarvoor ze precies bedoeld worden, maar ik denk het wel, dus ik ga kijken of het klopt. En als het nou niet klinkt, ga ik een andere gitaar pakken, want het is gewoon niks. Zoals kijken. Volgens mij moet dat zo. Kijk. Je moet het wel goed doen, want ik weet niet of ik het goed doe. Je moet hem om je... Geen idee om welke vinger het moet, dus ik doe mijn pink, want dat lijkt mij Miss Louise. Want daar past het om. Kijk. Pinky. Nee. Oké, we gaan kijken. Ook niet zo, hè? Nee. We gaan een andere proberen. We gaan deze eens proberen. Deze is zo grappig. Dit is een, volgens mij een gebruik je om te pikken. Ik geloof dat het zo heet, maar ik weet niet. Ik weet niet hoe het heet, maar ik moet pikken, dus. Nee. Het leukste is. Ik vind het wel leuk. Wacht even. Kijk wat ik nog kan. Ik ga hem wegzetten, want klinkt niet zo goed. Ja, jongens, het is me weg. Oké, wacht. We gaan deze proberen. Deze zijn wel grappig. Deze hebben een soort van, het zijn star picks. Echt leuk, moet je zien. Hartstikke grappig. Kun je een ketting van maken of zo, weet je? Is wel mooi. Oké, kijk of dit lukt. Ik hoop het wel. Kijk, we pakken mijn grote vriend. Oh.
Die andere twee gitaren, die die heb ik niet, die heb ik heel vals gestemd. Deze is goed gestemd. Ik ga hierop spelen. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Laat iets achter, laat iets achter bij je reacties. Want ik ben zeer benieuwd hoe jullie ervan vinden. Ik heb geoefend in de afgelopen tijd. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden en mooi vinden. En ja, dan kunnen we gaan beginnen. Hè? Wens me succes, want ik heb het nodig. Want ik kan niet jullie spelen hoor. Vergeet niet te liken, te delen, te abonneren. Dat is gratis. En vergeet dat belletje niet. Dan zie ik jullie volgende week weer bij een nieuwe aflevering van De Vrijheid van Cataplexie. En... Laters!